Maar dat is niks, man. Dat is niks, jongen. Je hebt al later af moeten springen, gast. Hey, als vang je nou even later eraf, dan kan je het weer wat hoger. Dan lijkt het net alsof je Guus deed. Heel zachtjes aankomen. Kijk, zoals jij ook. Ben je net tevreden? Nou. Joh, laat even zien hoe het moet. Nee, jullie doet het ook niet. Kijk, deze kindjes zijn zo irritant. En die, kijk, vind je